Het regeer wil 24 miljoen euro bezuinigen op de regionale omroepen en ze onderbrengen bij de landelijke publieke omroep. Het CDA kwam erop met een motie. Daarin staat dat het regeer bij de bezuinigings op de regionale omroepen de rekening mee houden moet dat Omroep Friesland wichtig is voor het Friesk, de tweede rijkstaal van ons land. Op de PVV nee hebben alle Tweede Kamerfracties ermee instemd. Een duidelijk signaal voor staatssecretaris Sander Dekker van Media. Deze vrijwel kamerbrede uitspraak maakt dat hij niet anders kan, lijkt mij, dan om bij de verdere uitwerking van de plannen wel echt rekening te houden met de bijzondere rol die Omroep Friesland heeft. Dat kan ook financiële consequenties hebben, maar die bal ligt nu eerst bij de staatssecretaris. Maar die heeft een stevige uitspraak van de Kamer op zak erbij. Ik denk wat heel wichtig is dat de staatssecretaris nog net meer zeggen kan. Omroep Friesland is eenzelfde regionale omroep als de tolbe collega-omroepen. Deze motie zei nee, dat moet is een aparte status, dus moet er een apart beleid voorkomen. Nou, en dat moet nou invuld worden. Dus het is een eerste stap, maar er is nog niks concreets maken. Dus dat is wat we hebben nou heel toekomst moeten voor de toekomst. Eerder deze week werd in provinciale steden een motie voor een zelfstandige positie van de omroep unaniem aannam. De petitie Romte voor Omroep Friesland van onder andere de FNP en de Rie van de Frieske Beweging is intussen meer dan zo'n 1000 keer tekenen.